36 deelnemers onder start van de klim van Steenwijk. 8 rondjes en dan stiet er op het eind 40 kilometer op de teller. 23 graden en een stevige wind maken het zwier in de eerste ronde voor een ontsnapping. Ingmar Berga, de Europees kampioen. En daarachter Rob Haddes. Het peloton maakt er dan hut onloeken. Bij namen Roy Boeve, de klassementsleider. Na 3 wedstrijden wil zien punten pakken die bij Elsen terugkomst de Vertjenje binnen. En het geldt ook van Dirk Fabriek uit Jobbegeer. Hij is de nummer 2 in het klassement. De beide koprenners Berga en Haddes mooien net te volle rond te krijgen. Hier is de zien dat het gatje maar zo'n 20 seconden is. En dan het peloton volledig op jacht naar de beide koprenners. En de koprenners Berga en Haddes jouwen de strijd op. Het is te betiet in de wedstrijd. Maar voort is er een nieuwe vluchter, Klaas de Weert uit Staphorst. En zo krijgen de achtervolgers 9 harden rest. En de poging van de Weert rent ek op niet uit. Dan is er op Nij demareren. Het binnen Jocheman die het peloton achterhand leiden. On kop Dirk Fabriek. Maar in tweede positie klassementsleider Roy Boeve. En Boeve zit goed, want harden ploeg Haboven is met 3 man sterk van Burger. Thijs Smets en Jouke Hogeveen kennen Boeve stiepje. Ek in de kopgroep Europees kampioen Ingmar Berga. Verder nog Jan van Loon, Carlo Timmerman. En de Jocheman rennen uit naar 40 tellen. En dan is de slag definitief slaan. Efter de koprenners ontstiert er een slagveld. De ene en de andere valt eraan. Snelheden rennen heeg op, 50 kilometer de uren. Dirk Fabriek onderliering. Mooi Berga en Boeve. Ze zeggen hoe groot het de vlakstand is. Gaan ze hier even alle tijd voor. En die vlaksprong is herstellend. 10e minuut. Dan een nieuwe ontsnapping. Jouke Hogeveen. Eer ben je in Driels, maar al lang ben je in Amsterdam. De bijnaam van Jouke Hogeveen is de Lange Azem. En die zal hij nedergaan. En hij zocht dan dat zijn winterploegenoot Dirk Fabriek uit Jobbegeer op hem delstrikt. En dat zal Jouke Hogeveen net blij maar wezen, want hij weet dat hij een mindere sprinter is als Dirk Fabriek. Maar ook deze poging rint op een onuit. Het is vooral Carlo Timmerman die het kopwerk docht. Want Boeve en Thijs Smets nog een keer slag te volle. Als harde ploegmaat Jouke Hogeveen onderliering giet. En dan is Dirk Fabriek weer waarom bij de 8. Maar is er altijd nog zo'n meter als 20 vastsprong voor Jouke Hogeveen. En Elsenien zocht dan naar Ingmar Berga, maar die doch niet. Nee, de reactie komt er joks voor in beeld van Jan van Loon uit Lelystad. En die zet terug, wil het achtervolgers te lang wachten en nam ook eens jongen. Jan van Loon, hij komt bij Jouke Hogeveen. En het gaat dus dan toch weer zo'n 50 meter. Maar bij het ingaan van de laatste ronde zit de groep er weer vlak achter. Maar dan is het Jouke Hogeveen die het op en neer demareert. En het is ook net zo vreemd, want Jouke is geen sprinter en beziekt het solo te komen. De man van de Lange Azem is verscorend sterk, want neem een slag erin om hem weer om te pakken. En zo wint hij de 20e editie van de klim. De motor met de camera mooi dan net bij de finish blijven. En zo zorgen wij dan net dat Dirk Fabriek knap tweede wordt. En dat hij bij de goede slag ziet van de groep van Jochen. Ja, ik kost het eigenlijk binnen 2 kilometer waarschijnlijk. Het weer rijden en voort. Het weer heel goed werk van mijn 2 ploegenoten. Die maken eigenlijk de eerste slag rijden ze dicht. Arjan Smit en Gerwin Smit. Dus daarna toen wist ik nog mat ik. Was dan, dan ging ik wel met dom gaan, denk ik. Ik wil wel aan de beurt en weer een goede slag. Ingmar Berga wat redden. Roy Boeve bleef de leider van het klassement, maar op de tweede plek Dirk Fabriek.